Het is zondag 27 september en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Er is geen grote schade aan duinen en dijken ontstaan na storm Odette van vrijdag op zaterdag. Dat meldt waterschap Scheldestromen. Wel zijn er veel strandhuisjes aan de Zeeuwse kust beschadigd of zelfs weggewaaid. Op andere plekken, zoals hier bij Oostkapelle, lag het zand meters hoog tegen de huisjes op. Niet handig als je net dit weekend je huisje wilt leeghalen. Hij is ingepakt met zand. Wij zeiden tegen elkaar, nou gelukkig dat hij nog staat. Want we hebben 3 keer gehad op het andere strand dat hij helemaal weg was, dat hij weggespoeld was. 1 keer hebben we zelfs helemaal niks teruggevonden. En hier liggen wat brokstukken, zie ik, van een huisje een eindje verderop. Dus wij zijn nog wel blij, maar ja, het is even kijken hoe we erin komen. Op Domburg hebben verschillende mensen gisteren weer en wind getrotseerd om toch hun huisje af te breken. U had ook een andere dag uit kunnen kiezen om uw huisje weg te halen. Ja, zeker. Maar nu hadden we zoiets van, ik wil het risico niet meer nemen. Dat het nog een keer opsteekt. En het seizoen is ook voorbij. Morgen houdt het waterschap met laag water nog een extra inspectieronde langs de kust. Een 55-jarige vrouw uit Roermond is vanmiddag om het leven gekomen bij een duikongeluk in het Gevelingenmeer bij Den Osse. De melding kwam iets na 12 uur binnen. Direct rukten hulpverleners uit, waaronder een traumahelikopter. De vrouw is ter plekke overleden. Toen lag hier het katje. Helemaal nat, geregend, heel slecht ademend, met een stropje om zijn nek. Onrust bij katteneigenaren in Ritten. Voor de 4e keer in een jaar tijd is er een kat gevonden met een ijzeren strop rond zijn nek. Ik hoorde hem gillen bij de dierenarts toen ik binnenkwam. Afschuwelijk. Ik ben een maatje kwijt. Door zoiets. Als het door een ongeluk is of een ziekte, dan kan je het accepteren. Maar dit accepteer ik niet. Dit is moord. Ook Van het Padje, van wie de eigen kat al 3 maanden vermist is, denkt niet dat dit toeval is. Dat is iemand die bewust bezig is de katten uit Ritten te vermoorden. En de aasjes angst aan te jagen. En dat laatste, dat lukt. Wij durven geen kat meer te nemen. Als het weer beter weer wordt, dan kan aan de kattenlijntje, maar niet meer naar buiten. Nee. Het zijn mensen hier op het hoekje, die hadden er 2 en die hebben ze weggedaan omdat ze het te gevaarlijk vonden. Ik ben Reisa van de Zusjes en we hebben weer een liedje. Reisa Radstaats uit Oost-Soeburg schittert iedere week op haar YouTube-kanaal met haar moeder of zusje. Ze probeert wat vrolijkheid te brengen in coronatijd. Een eigen kanaal is een wens die uitkomt. Ik zag heel erg veel leuke kinderen en grote mensen YouTube-filmpjes maken en toen dacht ik wil dat ook. In eerste instantie was haar moeder erop tegen. Omdat mama heel veel van die filmpjes zag met slime en zo. En zij wou wat bijzonders. Waardoor je ook een beetje onderscheidt. En dat je dan ook alleen een bepaald publiek trekt. Toen kwam corona en werden Annette en Reisa geïnspireerd door de maatregelen. Zo ontstond het Handenwaslied. Onder, boven, tussendoor, dat virus moet er nu vandoor. Toen kwamen er ook gewoon een paar andere liedjes omhoog. Toen kwam ook over hoe je moet hoesten en moet niezen. En daar hadden we toen op andere liedjes weer andere varianten gemaakt en afstand houden. En toen zei Reisa, oh, mogen die dan op YouTube? Zo is het balletje gaan rollen. Naast liedjes doet Reisa met haar zusje ook verslag van activiteiten voor kinderen in Zeeland. Ondanks dat school weer is begonnen, blijft Reisa vloggen en kunnen we meer van dit soort liedjes verwachten. Vandoor, even spoelen, schudden maar. En nu zijn wij helemaal klaar. Milan Vader heeft zijn Nederlandse titel mountainbike geprolongeerd. De uit Middelburg afkomstige Vader is de sterkste in Sittard. Hij wint met overmacht. Bij de vrouwen gaat de titel naar de uit Zierikzee afkomstige Anne Terpstra. Maar bij de mannen wint dus Milan Vader uit Middelburg. De omloop van de Braakman is in Filipijnen gewonnen door Koen Vermeldvoort. Hij is de sterkste in de sprint van de Zeeuwse wielerklassieker. Na een zware wedstrijd die geteisterd wordt door de vele regenbuien. Daardoor wordt de Braakman één groot modderballet. Kijk maar eens naar de gezichten van de renners. Mick van Dijken uit Collijnsplaat met nummer 56 rijdt goed, maar komt in de slotfase net tekort. Hij is op de 11e plaats wel de beste Zeeuw. In de 3e divisie van het amateurvoetbal begint Hoek uitstekend tegen ACV in Assen. Giovanni Delanois maakt al na 4 minuten de 0-1.
Na een half uur spelen wordt het 0-2. Vanaf 11 meter Rick Impens scoort. Hoek speelt goed. Deze paas is heel fraai van Delanois. Bereikt Fabian Wilson en de rechtsback maakt het fraai af. Hoek is op weg naar de eerste overwinning. 0-3 na 38 minuten. En nog in de eerste helft pikt ook Steve Schalkwijk zijn doelpuntje mee. 0-4. Maximaal rendement voor Hoek dat in de eerste wedstrijden zoveel kansen onbenut liet. Nu wordt er volop gescoord. Hier gaat ACV in de aanval en bepaalt Marco van der Heijden de eindstand op 1-4. Hoek wint en stijgt naar de 10e plaats. Een grijze start na een regenachtige nacht en vooral aan zee viel vanochtend nog wat regen of motregen. Maar de zon kwam er overal goed bij vanmiddag en het gaf ons moed, zeker met die temperatuur rond 17 graden en de afnemende wind. Maar de plassen op het veld vertellen natuurlijk het verhaal van een nat en vervelend weekend in het weer. Vannacht neemt de kans op wat regen ook weer toe, met de meeste kans op wat regen landinwaarts en in Zeeuws-Vlaanderen. Minimumtemperatuur erbij rond 13 graden, dat betekent vochtig weer om morgen mee te beginnen met verspreid nog een paar buien. Morgenmiddag is het opnieuw wat droger met een lokale bui, maar van het westen uit komt er ook wat zon bij. Dat geeft samen een maximumtemperatuur van 15 tot 17 graden. En de windkracht 3 tot 4 in de middag uit het noordwesten. En gaan we naar dinsdag tot donderdag kijken. Dat geeft meer opklaringen te zien op de dinsdag en de woensdag tenminste. Lokaal valt dan overigens nog wel een bui. Meer wisselvalligheid is er op de donderdag en dan komt er ook weer meer wind. Voor de middagtemperatuur maakt het allemaal weinig uit, want die veranderen weinig. En tot zover. Hierna nemen de collega's van de Sport het over met Omroep Zeeland Sport. Veel plezier daarbij en nog een fijne avond.